Hey kijkers van de Zavondkrachten, welkom bij een gloednieuwe Mindtopia. Ik sta hier vandaag voor mijn fabriekje. Het hele gebeuren met justitie is voorlopig even weg. Er komt dus nog een nieuwe rechtszaak. Ik gok over ongeveer een weekje of twee. Wat je hebt gedaan, en dat zie je ook rechts, is dat ik 0 euro op mijn bank heb. De borg die ik moest betalen om niet 2 weken in de cel te zitten, was alles wat ik had. Nou, ook lekker vriendelijk natuurlijk. Nou heb ik natuurlijk nog een aantal dingen. Een huis in Malibu, een dikke kledingcollectie. Ik heb hier een fabriek. En ik heb ook nog een microgolf. Nou, die heb ik niet. Je bent niet van mij, maar we gaan even samenwerken hier. Ik heb je gevraagd of je even naar mijn fabriek wou komen. Want ik heb natuurlijk wel een machine die nog steeds aanstaat. Tenminste, ik denk dat die nog aanstaat. Kunnen we dat zien? Ik weet het niet. Ik zie geen lampje branden, dus volgens mij, voor mij doet hij het gewoon nog steeds. Ja. Daar is wat kleding in. Jij hebt een kledingwinkel en we gaan dus eventjes kijken wat er gaat gebeuren als jij dat gaat verkopen. Right? Ja. Oké, nou kom, daar gaan we dan. Oh. Ja. Oké. We zoeken even een putje. Weet je het dichtstbijzijnde putje te vinden? Nee, ik heb geen idee. Ik ook niet. We gaan gewoon... Oh, hier is een putje. Mooi. Let's go. Dat is het voordeel van... Ik kan hier niet eens in. Ik kan niet in het putje. Wat is dit voor onzin? Jeroen, nee, waarschijnlijk niet gelokt. Ik kan niet in het putje. Ik weet het niet. We gaan zo even kijken. Anders lok ik deze wel even. Ah, deze was wel open. Ga je mee? Yes. Durf je het? Nou, kom maar. Dan doe ik hem wel weer even dicht. Anders komt Hurperdurp 1 komt achter ons aan. Dan moeten we even een klein stukje gaan lopen. Dan gaan we gewoon onderin. Ik denk niet dat ze zo slim zijn geweest om dat af te zetten. Wat ben je? Snel, joh. Ja, dit is 100. Doe even normaal. Oké. Hoeveel? 100. Jesus Christ. Oké, dat ben ik echt een hele langzame pannenkoek. Mijn idee is een klein beetje kom lekker verder. Om dit nou aan jou te geven. Ik weet niet wat de productie is trouwens hoor. Ik weet niet wat zo'n machine uitpoept. En als dat zeg maar dan gedaan is, dan ga ik ook een andere zoeken die het gaat verkopen. En dan nog een andere. En dan kijken we welke van de drie het beste omgaat met de DDG merchandise. Want rond die tijd hoop ik ook een enchanted machine te hebben staan hier. En dan gaan we echt los met grote productie. Goed plan? Ja, zeker. Heb je al een beetje een idee van hoeveel je het gaat verkopen? Want het gaat mij niet zozeer om dat ik hele dikke winst wil maken. Het gaat mij meer om dat ik... ja, I don't know. Het moet de game in. Ik wil meer DDG-shirtjes dan Duffy-shirtjes hebben. Ja, wat het is... gekleurde hoodies, die gaan rond de 20k weg. Dus ik denk dat ik ook wel rond die prijs ga zitten. Ja, aan de andere kant, dit is nog niet te koop, hè? Zo moet je het ook zien. Ja, daarom. Ik ga wel wat hoger, hoor. We hebben hier voor jou... het ziet eruit als een stuk of 20. Moet maar even vertellen. Nice. Heb je ruimte over of niet? Ja, en anders drop ik even wat water. Oh, dan mag je mij wel droppen. Ik heb niet eens water. Zo. Ja, dankjewel. Dat is goed genoeg. Echt zat. Dankjewel. Hou maar. Stop maar. Nice. Genoeg. Ik heb nooit dorst op een of andere manier op deze server. Heel apart. Hoeveel zijn het er? Het zijn er... Ja, 20. 20 stuks. Oké, goed. Dan moet ik heel even naar boven nog. We moeten zometeen ook weer via 300 buiten. Dus ik weet, het is echt heel erg skeer. Dat is niet hoe je zaken wil doen. Want volgens mij, ik dacht dat ik geen... Waarom? Dit is ook niet gelokt. Moeten we helemaal omlopen? Are you kidding me? Sorry hoor. Mijn huis is even een puinhoop vandaag. Ik zet even het geld op de bank, want dat moest volgens mij. Ah, dit werkt wel. Hier is een pinautomaat. Op de bank. Die vriendelijke vrienden van de politie, die hebben namelijk al mijn geld ingenomen. Maar ze hebben het geld wat ze in beslag genomen hebben, dat hebben ze dan weer niet ingenomen. Dus dat ligt hier nog. Dus ik heb 1,1 miljoen momenteel. Is toch wel wat, toch? Ja. Nou, dat dacht ik ook wel. Wat is je plan? Een klein beetje. Ja, ik ga ze gewoon in mijn winkel gewoon heel goed een beetje aankondigen dat ze er komen. En dan ga ik ze denk, bepaalde dag ga ik ze echt verkopen. Zodat mensen gewoon in de rij gaan staan ervoor. Oké. Ja, dus je maakt er een soort van speciale actie voor of zo? Ja. Oké. Nee, is prima. Ik zag trouwens Jum en Dutch Crazy Elias. Die zag ik gewoon... Ja, die zag ik ook al. Op mijn dak staan met de Elytra, die idioten. Ik heb wel veel pas voor die. Nou, nee, daar ben ik helemaal niet bang voor. Ik ben meer benieuwd waar ze vandaan komen. Dus we gaan even kijken. Oh shit, eigenlijk had ik even als eerste moeten. Zo. Ik ben meer benieuwd via waar ze komen. Want dan ga ik eens een keer een klacht bij de buurman doen. Dus niet de eerste keer dat ze dit doen. Dat is super irritant. Eens kijken of we deze kant kunnen, misschien. Dan moeten we weer zo'n rotend lopen. Maar voor hoeveel? Want dat willen mensen weten natuurlijk, die de video kijken. Voor hoeveel ga jij de hoodies verkopen? Ja, ik denk 25k of zo. 25, klinkt redelijk ver. Hoppakee. Nou, daar zijn ze hoor. Jum. En Mitch.
meer nog iets. Ja, ik neem aan dat ze dat via hier gedaan hebben. Dat toch? Ik kan even kijken. Ik denk via hier. Zullen we even kijken van wie dit is? Van wie is dit? Zo. Plot info. Serial error. Nee, via hier hebben ze het niet gedaan. Hoe komen ze dan op dat dak? Huh? Wacht eens even. Kun jij met je fitheid hierop springen? Ja, maar dan kan je niet hier, want hier is de barrier. Hè? Hoe hebben ze het dan gedaan? Oh. Oh, via hier. Dat lukt toch nooit? Volgens mij via je huis zelf. Dat lukt nooit? Hoe hebben ze dit gedaan? Kun jij hierop komen dan? Oh, ja? Is het ja, voor je van moet ik zelf. Echt waar, dan kun je op de zijkant komen. My god, wat slecht gebouwd ook weer. 25k in ieder geval dus. Yes. Laten we even zien, hoe kom je erop? Via dat. Oh my god. En dan zo. Viggy ook nog eens een keer. Hey. Hey. Ja, rennen jongen. Inderdaad. Vervelende Velia dat is. Nou, even in het kort dan. 25k, heel goed. Keer 20 is hoeveel? Half miljoen denk ik. Ja, half miljoen. Half miljoen. Helemaal goed. Dan maken we daar later wel een verdeling in. Het gaat voornamelijk in eerste instantie in of je het kan, zeg maar. Ja. En als dat gelukt... Zo. Wat doet hij met de wapenstok hier? Ik schrik me kapot, joh. Oké, dan is het goed. Als het, zeg maar, gelukt is, dan maken we de verdeling wel eventjes. De enchanted komen er dus nog aan. Gast! Dat mag je. Dat mag je. Ja, precies. Hij komt gewoon terug. Heeft het... Ik voel mij snapt iedereen helemaal geen drol van. Nee. Microgolf, heel erg bedankt in ieder geval. Dus ga lekker die bende verkopen. Maak er wat moois van. En ik zie jou later dan wel weer. Ja, yes, is goed. Cool. Nou, jongens. Dat betekent dus wel nu dat ik 2 weken lang geen criminele activiteiten mag doen. Die gozer slaan, dat was eigenlijk al een beetje te veel. Dat mag officieel eigenlijk dus niet eens. Ik moet even de bouw gaan inschakelen om te zorgen dat mensen niet eens op mijn gebouw aan het durpen zijn. Dat vind ik super leuk om te doen, maar ik vind het heel erg vervelend. Dus ja, die gaat ook weer dicht. Dan maar via deze rare manier mijn fabriek in. Fuck justitie toch, dacht ik. Er staat nergens dat ik niet naar binnen mag. Er staat geen verboden toegang, alleen onderzoek. Ze hebben niet gezegd dat ik mijn fabriek niet in mag. Nou, mijn spulletjes heb ik weer, mijn wapenstok. Mijn geld heb ik er weer, dus ik hoef niet op droog brood te leven in ieder geval. En de vraag is meer, ja, wie is de volgende eigenlijk die een trial gaat doen met zijn error? Met zijn error? Een trial error. Nee, die met zijn winkel een trial wil doen om dit ook te gaan verkopen. Want ik ben zelf niet van plan om hier aan de kassa, zeg maar, letterlijk hier zo, om hier shit te gaan verkopen. Gaat het niet worden, het is een productiefabriek, ik heb geen KVK ervoor. En hier, is er alweer een uitgekomen? Oh nee, nog niet. Hier moeten die DDG-shirtjes uit gaan komen, dat lijkt me super vet. Als dat gaat lukken, dan kunnen we eens een keer makkelijk geld gaan verdienen. Straks ook met de enchanted varianten. Wil ik graag weten. Wie van jullie wil dit ook? En tot die tijd. Ja, ik denk dat ik maar even wat lelo moet zijn als crimineel. Ik heb echt geen zin om wekenlang in de bak te moeten gaan zitten. Ik heb een afspraak gemaakt met mijn server. Namelijk dat als ik in overtreding ga, dat ook ik, zelfs ik, de eigenaar. Duffy ook trouwens, die moet ook gewoon de bak in. Daadwerkelijk zelfstraf moet gaan krijgen. Ik denk dat ik de huidige rechtszaak wel kan gaan winnen. Beetje rustig geraamd. Ik heb een heel leuk idee voor Mintopia voor de komende tijd. Het is een keer eerder gedaan, maar ik denk dat het wat tijd is om dat nog een keer te gaan proberen. Dus dat kun je waarschijnlijk binnenkort zien. En ik ga gewoon lekker hier mijn kleding. Ga ik lekker wachten. Beetje duimen draaien tot het er is. Bedankt voor het kijken in ieder geval. Vergeet niet even een like achter te laten. Bedankt Jeroen ook eventjes. En Jeroen is nog op Teamspeak. Waar kunnen ze de kleding kopen? In de F5 Shop in Downtown. Naast het ministerie Binnenlandse Zaken. De F5 Shop in Downtown naast het Minbin. Ga er maar eens even lekker heen, jongens, want ja, ze zijn limited. Voor hetzelfde geld stop ik, zeg ik, na 50 stuks. Oké, en nu gaat de machine de prullenbak in, doe er een groot doek omheen en er komt nooit meer eentje uit. Dat is natuurlijk aan jullie. Bemachtig er een, zolang het nog kan. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Later.